Vrachtwagen vol pulp worden nou in deze poeder opslaan. En oorfretten, like als gas en mais, kan zo bewaren worden. En dat zou alleen maar voordelen hebben. Want je hoeft net te investeren in beton, net in sleufsilo's. Maar het product is ook veel beter wat er uitkomt. De zuurstof weer de dret uit. En dat betekent dat het product gewoon veel beter bloot en is. Wij hopen dat dat product zich zo beter tot stand brengt. Want wij hier nog eens altijd pulp in deze silo's jongen. Maar vriend hierheen, we daar ik een paar 100 ton in. Maar toen kwam daar wel gauw wat skimmel in. Zou je midden in de lage skimmel. En skimmel is voor de kei funest. Dat is van die blauwe skimmel. Dus en daarom zijn wij daarmee begonnen. En voor de instantie is voor het milieu is dit wel een mooi product. Want je komt geen perssap mouw. Dus, ik heb hier al eens een hand van het wetenschap. En die zei toen, kwam daar wat sapjes uit. Hij zei, wat gaat dat heen? Nou, ik zei, die kant wat uit, nou, gaat wat in de sleet, maar dat mag dus net. En dat krijgen we dus van dit dus net. De sluif is 3 meter in trosneed. En die krutte maakt het voor Nederland uniek. Maar op oren plakken in de vraat wordt deze wiese van Kuil al 20 jaar met succes broekt. Het komt nou stadig gewoon naar Nederland. Het is net een nieuwe manier in de wereld. Alleen nog geen Nederlands short eigenlijk net. Hoe kan dat we het hier net doggen? Ja, dat is een goede vraag. Dat weet ik eigenlijk net. Dit is echt voor u wat nice. Ja. Is dit de toekomst? Dat moet nog bewezen worden. Als het u goed verdocht, dan is dat wordt het ook om dit. Ja.